Het is waantje 3 november, de dag dat bekend wordt is dat jongeren alles jatten wat maar los en vers zit. En het is ook de dag dat bekend wordt is dat de boot naar het Ameloon, nevens de quote 400, de familie Wagenborg maar liefst 424 miljoen euro opsmiet. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd was. Goeien en welkom bij Bient. In dit programma staat de gemeenteringsverkiezing centraal. We praten met 3 jonge, talentvolle politici. En Skelte Mijnsma scoot on. Hij vertelt over hoe de politieke partijen haar profileren op social media. En verder ik weer een reportage over het wijnen in een flat. Joet ben we in Bolzert, want daar is op Gruttehichte een echt fluitmuseum. Dat is het conservatorium, dat kan het missen. Ze zijn jong, ambitieus en broezen van de ideeën. Ze zijn de takkomst van de Friese politiek. Want het kan samen wezen dat wij na de gemeenteraadverkiezingen deze 3 talentvolle politici rieker binnen. Britt Hendricks, juster 18 jaar worden van de PvdA-kandidatenlist in Ljouwert. En allebei de 24 jaar Nienke Bootsma van de NPP in de Friese Marren. En Floris de Wit van de VVD op het Jervingen. Allereerst Tiege, welkom hier in de studio van Bient. Dankjewel. Ja, hoe wie deze dag? Dit is de laatste verkiezingsdag eigenlijk voor je. Nee, wij zijn heel erg hard bezig geweest. Al vanaf half 8 stonden wij op het station in Leeuwarden nog iedereen rozen aan te bieden en op te attenderen dat het belangrijk is om te stemmen. En we zijn eigenlijk net pas gestopt om een keer om hierheen te komen. Dus we hebben een ontzettend mooie campagnedag al achter de rug gehad. Ja, en hoe wie dat voor jou, Nienke? Nou, voor mij wie het heel gezellig gewoon. Wij binnen naar het stembureau wist en ik had binnen mijn meesken aan het praten wist. En dus juist ik die eigen meesken heel erg weer waarom, want wij hebben natuurlijk nou een eigen gemeente. Dus ik ben overal heen wist en nou weer lekker in eigen dorp. Dus ik vond het gewoon heel leuk. Ja, je bent relatief nij. Hè? En Floris, ja, daar is 24 jaar, maar wel een soort van routinier hier op deze tafel. Hè? Een oude rot in de politiek. Exact. Maar daar wist er in 2010 ook al bij. Nou, 4 jaar in de gemeente is Klopt, nou. ja, bijna 4 inderdaad. Ja, hoe wie deze dag voor jou? Is het dan alweer oors als 4 jaar? Nou, je ziet natuurlijk wel dat er dingen hetzelfde zijn. Natuurlijk het campagne voeren blijft uiteindelijk hetzelfde. Maar wel weer hele andere thema's. Vorige keer hadden we het over TIAF. En nu weer over hele andere dingen. Dus het is wel leuk om te zien hoe dat in 4 jaar zo snel veranderd is. Dus dat vond ik wel heel leuk om te zien, zeker. Ja, en alle 3 denk ik vreselijk benieuwd naar de uitslag, hè? Nou, enorm, ja. Kun je er al een beetje op wachten? Of ja, je willen natuurlijk heel gauw... Nee, echt net. Nee, ik denk dat we aanzien geven naar jou dat en dan shuk het wel. Dan jou ook met de volle oer, ik shut wel. Ja, en Britt, ben je echt nog een beetje benauwd voor de opkomst? Want die is natuurlijk wat aan de lege kant. Wie echt de verwachting? Het is nog geen 9 uur en we zijn ontzettend positief gezind. Dus we zullen politiek correct, ek. Ja, dat wordt zo. Oh ja, natuurlijk. Ja. Maar dat komt al nog wel goed. Wij zijn heel erg positief gezind, ja. Oké, nou. Laten we even zien hoe de inwoners van de 3 Friese gemeenten Ljouwert, Jervingen en de Friese Marren het naar de stembus gaan. Maar daar is nu mooie lieden. Ja. Nou, ik zou juist hebben naar gebakken. Dat is mooi. Je kon de eerste wel wezen wollen. Ja, ik weet er niks van. Het drak daar nu. Wie bent de eerste? Ja, mij maar even, dankjewel. Maak je op ideeën eventjes? Ja. Goedendag. Niet schrikken. Nee, ik schrik niet. Diederik Samson. Dat was ik, dat zie ik. En Betty? Betty van de Vereniging. Ja, hallo. U krijgt een roos. Dank u wel. Is het makkelijk een keuze te maken dit keer? Ja. Hetzelfde als altijd? Hetzelfde als altijd. Weer voor mij heel makkelijk. Ja. Want dat is net verhoren? Nee, dat is net verhoren. Altijd hetzelfde? Nee, ja, dat is altijd hetzelfde. Ja. U krijgt een roos. Ook nog. Ja. Heeft u al gestemd vandaag? Nee, ik ga vanmiddag stemmen. Maak hem nog een kans. Nee, u gaat iets anders doen. Ja, je meek bedankt. Ja, ik ga je hem onkundig als jong en talentvol. Krijg je hem eigenlijk een soort reacties op je leeftijd? Nee, ik helemaal. Nee, dat valt echt heel erg ta. Ja? Ja, best wel.
Oké, dat is 24. Brit, Lokwenske nog, want er was juist nog zoontje. Ja, dankjewel, ja. Of juist er 18 won, sorry. Gisteren 18, ja. Ja, wat krijg je een soort reacties daarop? Ja, uiteraard. Want het is natuurlijk ontzettend jong om in de politiek te beginnen. Maar ik denk dat het niet ligt aan je leeftijd, maar aan je capaciteit. En dat mensen je daarop moeten beoordelen. En dat gebeurt ook. Ja, want de gemiddelde leeftijd in de Ljouwerte gemeente hier is toch 52? 52 jaar. Dus dat haal ik flink naar beneden. Ja, dat is een soort van vlag op een modderschuit straks. Ja, maar het is gewoon heel erg belangrijk dat jongeren een stem hebben in de gemeente. En dat doe je door middel van je kandidaat te stellen als jonge kandidaat. Ja, en wat doet dat dan anders? Ik vind het gewoon heel erg belangrijk dat jongeren stemmen hebben in onze gemeente. En dat hebben ze op dit moment niet. En dat kun je nu aanpakken. Je zit middenin, bevind jij tussen de jongeren. En daardoor kun je hun stem verkondigen in de gemeente. En dat is van belang. Het is van belang dat de gemeente een evenredige vertegenwoordiging heeft van haar inwoners. En dat doen wij nu. Ja. Floris, wanneer kwam je echt in onrekking? Of hiest er iets van, ja, ik wil eigenlijk de politiek wel in? Nou, dat is misschien wel leuk. Toen ik 12 was, toen als een kabinet dan omviel, dan zat ik voor de tv. Oh, echt? Nou ja, Jotem toen nog. Hè, want toen was ik nog niet echt met een VVD bezig of dat soort dingen. Maar wel dat ik dacht, god, nu kunnen we weer een hele avond en middag voor de tv zitten. Om te kijken wat er nu allemaal weer in Den Haag gaat gebeuren. Dus dat zat er wel echt al heel jong zat dat erin. En later fractiemedewerker geworden in Heerenveen. En ook tijdens mijn studie bestuurskunde natuurlijk krijg je het nodige mee. Op de Thorbecke Academie zat ik. En wat ik wel heel erg leuk vind daar, is dat op de Thorbecke bijvoorbeeld heb je ook docenten die zelf ook in de politiek hebben gezeten of nog zitten. Ja, en op die manier word je echt wel gestimuleerd en ook gemotiveerd om zelf wat te gaan doen. Maar dat is nog heel jong. Hoe reageert vrienden en familie er eigenlijk op? Nou, in het begin dacht iedereen van, goh, waarom zou je dat eigenlijk willen? Maar later heel positief. Omdat je ook ziet dat dingen die je voor elkaar hebt gekregen, die merken zij ook. En dat merkte ik wel heel erg, dat later wel steeds positiever werd. Zeker. Ja, wat wie bij de reacties, Nienke? Nou, in mijn omgeving wie de eerste reactie, welke partij, wist wel, ik zit natuurlijk nog bij een hele nieuwe partij. En waarom dan die partij, wist wel. Maar nou ken ik dat wel wat uitlezen. We binnen lokaal, we binnen nij. Dus ik is echt meedenken hoe beleid en meedenken hoe het opbouwen van de partij. En dat is juist mij wel weer waarom. Dus dat is wel heel positief. Ja, en Brit, want ik heb begrepen, dat wiest Marien Suske, Tien Sint Maarten. Ja. Elke niet vregen om snobbersgewot. En dat wiest eigenlijk voor het yield inzameling voor een Colombiaans weeshuis. Ja, wij vonden gewoon dat al ontzettend belangrijk. En dat hebben we al van het thuishuis meegekregen. En ik denk op het moment dat je daarmee opgroeit, dat je steeds meer realiseert wat er om je heen gebeurt. Dus misschien ga je dan wel heel erg jong de politiek in, net zoals ik. Ja, maar hoe reageren de meesten daar dan op? Want het is wel natuurlijk oors als oors. Elke niet vreegt om snoep. En dan beslist hij voor een Colombiaans weeshuis. Ontzettend positieve reacties. En ik denk dat het belangrijk is dat je laat zien dat je maatschappelijk betrokken bent. En vanaf jongs af aan. En dan krijg je eigenlijk alleen maar positieve reacties op, inderdaad. Ja. Wat zijn die idealen? Wat zijn mijn idealen? Nou, ik wil me heel graag bemoeien met de decentralisatie van de WMO en de jeugdzorg. Die zometeen bij de gemeente erin komt. De WMO, even voor de mensen die het net weten? Ja, wet maatschappelijke ondersteuning. Dus daarnaast door participatie hebben toe dit soort wetten. Dus het is belangrijk voor mensen die of door psychosociale of door psychische handicap volle thuis zitten. En net Mike in het in de samenleving. Dus het is wel hele belangrijke thema's dat zometeen wel naar de gemeente daar komt. Ja, en Floris, want daar heeft vanzelfs, of de hier jouw Relien, al idealen. Ja. Is het dan extra dat die idealen dan bijstellen mast eigenlijk? Nou ja, je idealen zijn je basis, denk ik. Dus in die zin, die idealen, die behoud je wel. Alleen de uitvoering daarvan. Hè. Ik heb nu inderdaad ook met de decentralisaties te maken. Je krijgt ook een bepaald onderdeel als raadslid, wat je werkzaamheden worden. Dus die idealen, ik richtte me eerst heel erg op de jongeren. En ja, gaande de raadsperiode kwam je er ook wel achter dat er veel meer speelt dan dat. En inderdaad ook de decentralisaties, maar ook onderwijs. En daar begin je ook steeds meer mee bezig te gaan en interesse in te krijgen. Dus nee, de idealen zijn hetzelfde. Maar de dagelijkse zaken waar je mee bezig bent, die zijn zeker wel veranderd. Ja. Maar ik kan me vaststellen dat soms die wel bepaalde idealen, die must loslitten. Want ja, het is altijd een beetje van passen en meten natuurlijk. Het is hoe lissen, vergaderen. Ja. Wat wordt dan het meeste zeer? Welk onderwerp dat is toch van, nou, dat is echt voor mij, dat zit heel heeg, maar wat ik toch loslitten?
Nou, als ik dan bijvoorbeeld kijk naar een jongerencentrum in Heerenveen, die gaat er wel komen overigens. Alleen de vorm waar we dat in eerste instantie wilden doen, die was wat groter en wat breder. Hè, ook met veel meer ondersteuning erin. Ook voor de jongeren zelf, hè, die het wat minder makkelijk hebben. Alleen, doordat de situatie in Heerenveen financieel gezien is niet goed. En het geld is op wat dat betreft. Dus dan moet je keuzes gaan maken. Alleen, het jongerencentrum staat als een huis. Maar in wat voor vorm, dat moet nog bekeken worden. En waar bepaalt dan de keuze, jong of oud? Hoe bedoel je? Nou, de politici, de gemeenteraadsleden? Ja, dat bepalen als het goed is alle raadsleden. En ik denk dat in ieder geval het idee van het jongerencentrum, die wordt heel breed gedragen. Alleen in wat voor vorm dat zal worden. Ja, de jongeren hebben zelf ook een voorstel ingediend. Dat vind ik ook echt heel leuk om te zien. Dat de jongeren zelf ook met plannen komen. Maar ja, in wat voor vorm dat nu zal gaan worden, dat blijft nog in het ongewisse. Ja. Brit, dat is heel goed uitzoeken, want die kijkt nog bij de sminkster. En die wist nog net wat ze kiezen zoeken. En heeft er weer een stem te pakken, heb ik begrepen. Ja, uiteraard. Uiteraard, zei de stof. Tot 9 uur gaan wij door. Dus. Ja, dan wist hier ook weer om het campagne vieren. Maar van wat was het ook graag hoe jouw je bericht had? Nou, waar wij als Partij van de Arbeid Leeuwarden ons echt op focussen. We hebben een belofte gedaan, minimaal 1000 banen erbij. Want dat als je zoals jong en oud, wat willen wij? Een gemeente is ervoor zodat je optimaal je talenten kunt benutten. En als gemeente bied je daar de middelen voor. En werk vinden wij ontzettend een belangrijk thema. Zo hou je jongeren hier, zo hou je mensen actief en zo hou je die flow in de stad. En ik denk met ons verkiezingsprogramma, we hebben beloftes gemaakt en die gaan we dit keer nakomen. En ik vind het ontzettend belangrijk dat we daar ons op blijven focussen. Want als jij niet werkt, dan heb je echt het gevoel dat je niet meetelt in de maatschappij. En dat is echt een van onze grote hoofdthema's. Ja, ik denk dat we hier wel weer omzorgen in de gemeente hier. Hè? Je bent redelijk heeg. Tenminste, als alles goed gaat. Ja, het is natuurlijk wel fingers crossed hè, voor je. Absoluut. Maar Nienke, doos is op plak 12. Ja. Dus toen heeft net echt de illusie dat het zo erin komt? Of nou, het is net mijn bedoeling om in de gemeente hier te komen. Dat is misschien heel raar, maar ik wil graag de ondersteunende dingen van. Als we het hebben over jeugd en dat die mij met doen, ik vind de muster ik naar jeugd. En wij binnen wel wat dat betreft heel bijzonder. Wij hebben hier een speciaal erin zitten voor de jeugd, dat doe ik. Dus wat er gebeurt, zometeen met de uitslagen, ik ga gewoon mooi naar de jeugd. Dat is een mooi slot. Tieren dank voor je komst. Alle treien naar de studio van Bient. In Friesland waren je 66.000 mensen in een flat. En je hoort bij een van haar, Bernard Visser, woont in Bolzert en had een fluitenverzameling. Hij had er zo'n 1200 en het zit alweer in de subjectieve atlas van Friesland. In september van dit jaar is de subjectieve atlas van Friesland uitgebracht. Jan-Pier Brands is ook verboen aan de atlas. En hij ging op bezoek bij de bopperste bewoners van de heegste flats van Friesland. In die subjectieve atlas is een soort contrast. Zoals ze kennen tussen dit en het idyllische platteland. Maar als het heel kritisch bent op dat idyllische platteland, wat Jos daar, dat is eigenlijk echt een soort eenheidsworst. Zeker nou, hè? Van alles is bestraat, is geasfalteerd, alles is gevoegd. Maar feitelijk is dat echt intensieve landbouw voor 90%. Ja, dus dat klopt. is feitelijk dit. Ja. Precies. En als het hier naar een soort van details is, bijvoorbeeld deze flat, als je er nou echt erop inzoomt wat Jos hier, dat is eigenlijk een hele diversiteit. En van hoe mensen, omdat steeds met die uniformiteit, daar toch een eigen ding van maakt. Een heel duidelijk geval van een eigen draaijouwen aan je flat is te vinden in Bolzert. Het heegste en grootste fluitenmuseum van de wereld zit daar. Kunt u zich nog herinneren hoe u in dit appartement terechtgekomen bent? Ja, dat kan ik me nog heel goed herinneren. Toen leefde mijn vrouw nog. En 15 jaar terug en die had last van de benen. En wij woonden in Woudsend. We hadden een mooi groot huis, 2 onder 1 kap. Maar ze kon niet meer trap lopen. En toen zijn we op zoek geweest naar een gelijkvloerse woning. En we hadden ervaring met een flat, hebben we vroeger in Harderwijk ook een poos in gewoond. En toen kwam dit vrij hier in Bolzert. Dus daar gaan we heen. In zijn oude wemplak hier Visser al een fluitenmuseum. Maar hij kwam erachter dat een flat eigenlijk heel geschikt is van een museum. Ja, nou ja, fluiters nemen dus niet veel ruimte in, hè. Maar de eerste fluitist van Boston Philharmonic Orchestra, die is speciaal uit Amerika, die is naar Woudsend gekomen toen. Want ik heb er 1 fluit, er bestaat er ook maar 1 van op de hele wereld. En die moest hij even zien. En Noot Visser op de flat zit maakt je meesting via zijn site een oorspraak. En wat is uw topstuk? Dat is een topstuk, die ligt nou in de kluis en die is van 500 voor Christus.
Hoe bent u daarna Die gekomen? heeft een vriend van mij gevonden. Bij een opgraving in Guatemala. En die heeft in zijn broekzak gestopt en meegenomen. Ja. Ja, gelukkig niet gepakt, want... dat is kunstroof? Of dat is behoorlijk... dan had hij nou nog gezeten, denk ik. Ja? Ja. Ik geloof dat er levenslang op staat zelfs. Want als ik eraan denk, ja, nou ook weer, dan krijg ik gewoon kippenvel. Ik kan dus geluid laten horen. En wat mensen 2500 jaar geleden ook gehoord hebben. Nou, dat is natuurlijk uniek. Een van de mooiste aspecten van het wonen in een flat vindt Visser wel het uitzicht. En vooral een bui vanaf de Waddeneilanden komt, dat is ook zo mooi. Dan komt een heel gordijn komt zo op je af. Ja. Morgen is er een verkiezingsprogramma, maar vreed zeggen we bij Robert en Sonja. Zij vertellen wat er gebeurt als het verhuist van een flat naar een huis. Ja, campagne vieren. Dat is toch nog vaak flyerje, meestal op stritten oorspreken en ballonnen en rozen uitdelen. Op zichzelf prima, maar ja, het is toch een beetje achterhellen. Want Joetedooi hebben we ommers social media. En dus is de vraag, hoe hebben de politieke partijen haar profileerd op het internet? Intussen ons code is Skelte Meijsma, uw eigen marketing-specialist. Ja, Skelte, hoe hebben de partijen ijs campagne viert via social media? Wat valt daar dan op? Nou, wat mij opvalt is dat ze het heel bot broekt, hè. Dus dat lijkt het eigenlijk ook goed te gaan. Ja. Het jet ik zinwurig zo, want social media is een onderdeel van de maatschappij. Maar ik viel hem maar omkomen. Nou, ik vind het al jaar heel erg schreeuwerig en heel erg zendergericht, moet ik zeggen. Het is heel erg gericht op nou de campagne en we moeten nou zo vol mogelijk roppen en razen. En ik denk dat er volle meer een beleid en een structuur in moet komen. Ja. Want het is juist nou dat er in één keer een enorme piek is en een hoos. En van de ene kant is dat erg logisch, want het is nou ook erg spannend. Ja. Maar van de andere kant denk ik van ja, volgens mij begint een campagne voeren al een uur daarvoor. En daar is social media ook voor. Maar jou is een voorbeeld? Nou, je ziet dat de meeste nou opeens 20 keer op een dag een tweet erdoor uitgooit. Terwijl ze een Ierlien als het ware geen één tweet doggen. Verder valt het mij ook op dat de meeste prominente mensen in de politiek weinig volgers hebben. Terwijl ik denk van, goh, als je een beetje actief bent in de politiek en je bent een vooraanstaand persoon, nou, dan moet je eigenlijk wel naar 4.000 tot 10.000 volgers staan. Terwijl eigenlijk alle grote namen die we een beetje bij mij Omroep Friesland pensioen hebben, ze scoren maximaal 1000 volgers. Nou, en dan denk ik, ja, daar moet je juist actiever mee aan de slag. Ja, want er is een aantal websites, heeft voor u pensioen. Ja. Nou, zullen we er een paar bij pakken? Ja, is best. Welke als eerste? Nou, laten we eerst maar eens met Brit beginnen. Brit wie krek in de uitzending. Ja. Dus ik pak Brit er op dit moment bij. Van de PvdA. Van de PvdA. Ze had actief twitteren. Ze had ik protte reacties gewoon. Had ik de meisjes wie juist reageerde. Dus dat is ik liek in social media waarom komen. Heel soort felicitaties. Juist, dus dat werkt op zich goed. Dus ja. op zich een perfecte timing voor... om jeetje te wezen? Om jeetje te wezen. Nou, ze had op zich actief de campagne in beeld gebracht. Verder, ze had in mijn eigen een iets wat dubieuze foto. Ja? Dus, maar scrollen, ja? Mike scrollen, prima. Verder is dat ze wol van interactie is. Ze reageert dus op oren meesken. Dus dat is netjes. Verder retweets ik, dat is ook belangrijk. Retweet is dat je een boodschap van iemand hoort, zoals het ware, sturen naar de wereld. Dat je zegt van, hey, dit vind ik zo leuk. Dit stuur ik tron naar oren meesken binnen mijn netwerk. Maar zij doen dat dus eigenlijk heel goed? Ik vind dat ze actief goed bezig is. Okay. Alleen het valt wel op dat nou de campagne is dat er in één keer enorm volle energie in stutsen wordt. Want als we iets naar boven gaan, we showen dat ze 403 volgers heeft. Ja. Dus er zijn 403 mensen die haar volgen. Nou, ik denk van, daar hier ze eerder mee beginnen matten en dan hier ze denk ik wel 4000 volgers herkend. Maar Brit had het dus wel redelijk begrepen. Ja. Kunnen we ze stellen? Hier onder tafel ze is nou toch voor, dus we mooi alles zeggen wat we willen. Ja, Brit. nou dat is de bedoeling net. Maar binnen er ook mensen die het eigenlijk helemaal niks van begrepen, hè? Nou, dat voelt me op. Eigenlijk alle politici in Friesland, die prominenten, het eigenlijk al hier hartstikke goed voor elkaar. Mijn Twitter, ik vind ze op Facebook een stuk minder. Dus just dat ze heel bot twitteren. Komt ik omdat nieuwszenders volle meer richt binnen op Twitter. Dus daar mat ze ik wil communiceren. Maar werk van schrokken binnen is het niveau van de websites van diverse politieke partijen. Je bent van schrokken? Ja, dat is echt Pak er dramatisch. Pak er eens bij. Nou ja, we hier kregen Nienke. Ik vond Nienke het erg goed krek in de uitzending dwaan. Alleen nog als we dan naar de website zoeken van haar naaie partij, dan vind ik dat eigenlijk wel heel erg jammer. Nieuw politiek pijl, de NPP. Ja, dat hier wat mij betreft wel wat frisser kent. Dat is het grootste kritiekpunt, het maakt frisser? Nou, dat weet ik net. Zo, het belangrijk in politiek, in mijn eigen, is momenteel de persoon.
Het draait zinwurg net meer zozeer om de partij, maar het draait meer om de persoon binnen de partij. En die vorm je het. Nou, dan hadden we nou alleen nog al de hoofdsite pakken. Dan sjos geen gezichten van mensen die actief belutsen binnen bij de NPP. Nee. Verder had ik dan in de website Trosjo. Dan heeft onder andere Nienke Bootsma haar eigen website. Nou, wat ik nou liek mis, waar is Nienke haar foto? Ik weet helemaal net waar Nienke is. Nee. Verder zoek ik graag willen dat haar Twitter-accountje erbij zit en haar Facebook-account. Dat ik haar liken ken of dat ik haar volgje ken. Dus dat zijn al je van die liedse dingen waarvan ik denk van ja, zulke dingen dan moet je juist goed doen denken. Laten we er nog één bij pakken. Van gemeentebelangen Jerevingen. Van Age Hartsuiker. Yes. Wat valt hij dan op? Ja, nou, Age dat dit is de varhollen. Ja, even scrollen. Ja. Ik zet wel in de varhollen van Age. Nou, Age dat een ding goed, die zet zijn gezicht prominent naar voren. En die laat zien van, dit ben ik. En hier steen ik voor. En stem voor lagere lasten, dat is eigenlijk waar ervoor stiert. Nou, en dan denk ik, dat is krachtig. Uit de peilingen blijkt ik, of uit de onderzoeken blijkt ik, dat lagere lasten een van de belangrijke punten is voor Friesen. Nou, dan denk ik van, dat er handig in combinatie met duidelijk communiceren, gezichten helder en grut op. Verder zijn Twittergedrag is ik prima. Dus Age doet het eigenlijk prima? Ja, ik denk dat Age wel een goed voorbeeld is. Ja. Zou mat het eigenlijk? Ja, nou goed, wat mij betreft, maar er nog wel wat meer broek van meidje. Ik zie dat iedereen het social media en internet nog een beetje plat broekt. En platbroeken, ik zoek volle meer de dynamiek op, zie je willen mij de meesten. Ik merk dat er weinig vregen wordt. Het is meer van dit doen wij, dit vinden wij, dit doen wij. En ik heb volle meer van jongens, help mij, wat vinden jullie belangrijk en hoe ga ik daarmee om? En internet is eigenlijk bij uitstek iets waar je de dialoog met mensen voeren kennen. Hoe vind je nou eigenlijk dat er campagne viert is? Want de lokale politici, de meeste mensen kennen die mensen eigenlijk net. Hè? Hoe vind je dat ze dat dienen? Hè? Ja, van de ene kant vind ik dat de prominenten het goed doen. Die zijn lekker actief geweest en goed bezig. De mindere nam, laat ik het zo nemen, die verdwijnen heel snel in het grutte geweld. Maar je ziet toch wel dat de prominenten naar voren komen. En die moeten eigenlijk de club dragen. En dat wordt ik actief dienen. Voorbeeldje vind ik bijvoorbeeld Thea Koster. Volgens mij wethouder van Ljouwert. Ja. Het heel actief dienen, maar wat ik grappig vond, die wie ik actief betaald aan het adverteren binnen Facebook. Dus als je in Ljouwert wennest, of in de omgeving van Ljouwert, dan krijg je op die Facebook van stem op Thea Koster, krijg je keurig een bannetje op een zijkant. En dan denk ik, ja, dat ben ik wel goede slimme ding. Samen met je internet broeken en inzetten. Ja, en ook het feit dat ze zeg maar, de bekende jongens uit Den Haag broekt, hè, om hier toch Friesland heen te gaan. Is dat logisch? Ja, dat vind ik wel logisch, maar ja, ik vind het een beetje show. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Van de andere kant, ja, je moet de broeken wat je hebt. En als je grof geskut inzetten kennen, ja, dan moet je dat zeker net litten. Alleen van de andere kant heb ik wel zoiets van, ja, we gaan nou weer naar een piekmoment. De man binnen nou even. We hebben in zijn commentaar als er geen verkiezingen binnen. Nou, en dat vind ik wel een beetje de vragen die je als nuchtere Fries wel stellen matten. Ja. Van ja, leuk en aardig, van altijd even mat, dan ben ze er. En op het moment dat we, en dat bedoel ik structureel, maar we toch zien van hoe krijgen we dat beter voor elkaar. En dat flyer je dan, want dat is toch wel heel erg jaren 80, hè? Flyer je en rozen uitdelen, of is dat ook wel retro en retro komt altijd weer in? Ja, weet ik net. Ja, je moet zien hoe effectief dat het is. En ik leerde wel in dat flyeren en iemand face-to-face zien, dat het gewoon super goed werkt. Maar heb je net de neiging om altijd foto erin van die mensen, oh jee, daar zitten we in? Ja, van de ene kant wel. Ik heb dat wel. Ja. Maar van de andere kant denk ik dat praten mensen het ik wel leuk vinden om even een gesprekje te maken, om een dialoog te voeren. En ja, ik wil het gevoel dat mensen dan actief met je bezig zijn. Maar op zich, ja, en ik denk dat voor een politieke partij ook wel leuk is. Hè? Maar elkaar een paar, je hebt een bepaalde dynamiek. Je bent als team bezig campagne te voeren. Ik denk wel dat dat iets magisch heeft voor jezelf. Dus, ja. Slotvraag, in je namen, waar het allerbeste dien? Nou, dan kies ik voor Age. Die hebben we er nou voor staan. Ik vind dat Age het meest actief structureel is. Ik laat zien hoe het mat en oeral prominent zijn gezicht op voorzet. Age Hartsuiker. Ja. Nou, er gaat nou een groot applaus op ergens in Jereveen, denk ik. Tegen dank van die komst naar de studio Skelter. Want Safir, kan ik jou nog vertellen dat we van Joen om alvoeren live beelden en reactie hebben uit de drie Friese gemeenten dat je het stemt is. Ljouwert, Jereveen en de Friese Meren. Voor nu nog een hele gezellige Joen. Dag.